Wow, we zitten eindelijk in de auto. Ja. Wat dat gaat worden? Tim ging piepen, hè, bij de action. Ja, hele dag. Hele dag. Een hele goede morgen. Het is vandaag woensdag 7 maart. Ik ben Janneke van Huisje Weltevree. Ik vlog dagelijks met mezelf, de kinderen, gastkinderen en huisdieren. Bella, ik wil heel graag naar buiten, ga ik zo even doen. Troy zit ook al verder op dat de mouw met een of ander, dus die zal ook wel mee naar buiten willen. Het is nog heel vroeg. Ja, even wakker worden, even koffie. Ja. Ik zie jullie later als ik de gastkinderen weer heb gehaald. Fleur, kindjes gehaald. Fleur ligt te slapen. Rosa ligt te slapen. En ik ga even editen. Net stofgezogen. Of stofgezuigen, weet ik veel. En we hebben nog 3 kwartier. En dan gaan we San en Tim uit school halen. Dus ik ben blij dat Rosa even nu slaapt. Want vanmiddag moeten we even naar de action met elkaar. Want Agnes is morgen jarig. Dus ik ga met de kindjes even een cadeautje kopen. Ik kan niet te hard praten, Fleur slaapt. Maar ik spreek jullie zo. Nou, we zijn er weer klaar voor om Sanne en Tim te gaan halen. De wagen is helemaal weer klaar. Fleurtje hier. Die was niet zo heel tevreden net. Maar nu weer wel. En Rosa hier. En Roos. Rosa. Ja, is ook weer wakker, hè? Neem je mee. Dus, dat gaan we even doen. En ik zie jullie zo meteen weer als ik Sanne en Tim heb gehaald. Oh, ik ga hollen. Want het begint te regenen ook nog. Oef. Wat doet Steven? Hij heeft niet eens een baard. Ook als je in de buurt komt. Is het leuk? Nou, de kinderen zijn weer opgehaald. Tim is een tosti aan het eten. Sanne is ook tosti aan het eten daar. Nu gaat Roos even naar bed. Dan kunnen we zo meteen naar de action. Ik moet nog wat eten. Fleur moet nog wat eten. Roos even slapen. En dan hopen dat het droog is vanmiddag. Dan gaan we verder. Ja, het is droog. Hopen we. Kijk eens naar buiten. Het wordt heel donker. Ja, dat kunnen jullie niet zien, maar het is buiten heel donker. Rosa die slaapt nog, dus we zijn nog steeds niet naar de action. Tim is met Lego. Ik heb een vliegtuig. Wauw, dit is een helikopter. Ja. Oh, ik word gebeld. Gaan we even opnemen. Ja. Oké, haar is helemaal ontploft. Nou, waar was ik gebleven? Tim was met Lego aan het spelen, Rosa is nog aan het slapen, dus we komen niet... Nog niet echt de weg of zo. En het is inmiddels al 2:15. Dus het wordt allemaal wel heel spannend of we het gaan redden. Maar ja, op zich hoef je niet heel erg lang in de action te zijn. Sanne is Star Stable aan het doen. Ja. Ziet er weer leuk uit, dat dorpje. Ja. Ah. Ik heb een andere boerderij. Oh ja. En Fleur is weer ontevreden. Ben je weer ontevreden? Ja? Een beetje moe weer, hè? Ja. Maar ja, als ik jou nu weer naar bed doe en Rosa wordt wakker. Dilemma's, dilemma's. Dilemma's, dilemma's. Komen we dan ooit nog wel eens weg? Nou ja, Fleur slaapt niet zo heel erg lang. Dus ik kan het wel even proberen. Ja, ligt gewoon even op bed. Wow, we zitten eindelijk in de auto. Nog even, Fleur moet alweer een fles. Nou, Rosa zit hier achter. Fleur is lekker stil. Ja, nu wel in de auto, hè? Daar is Tim. Fleur is. Waar is Fleur? Janke, ik kan Fleur bijna niet zien. Fleur is hier, is een beetje verstopt in de muts. Janke, ik kan Fleur niet zien. Nee, we gaan snel rijden voordat het helemaal niet meer gaat lukken. We gaan niet voor op naar de action. Wat gaan we doen?
iets voor mama doen. Ja, die is morgen. Fleur wil chocolaatjes. En dan gaan we naar de Tasty Walk. Ook, gaan we ook doen. Dan moeten we wel even een cadeautje kopen. Ja? Ik ben al 5. Ja, jij wel. Bleh. Jij moet nog heel lang wachten voordat je weer jarig wordt. We gaan opschieten. Janneke, mag ik de trap pakken? Ja. Dat kunnen wij niet. Wij moeten hier dit randje. Hé, Roos? Oh, gapen. Ja, nou, daar komt Tim ook aan. Tweede. Ja? Ik ben de eerste. Nou, ik ga even 2 handen aan het stuur doen, want dat gaat anders niet. Dus we gaan even naar de action. Kijk. Ja, maar kijk hier. Onderop staan hele leuke. Hier zo. En die ruiken ook lekker. Ga maar eens ruiken welke ze lekker vindt ruiken dan. Ik had ook een leuk idee. Maar... ruiken? Ja, ik wil ook ruiken. Ruiken jullie ook? Nee, ruik niet. Nee, jakkes. Nee, misschien die daar staan, Tim. Verderop. Deze dan, Tim. Deze ruikt lekker. Ruik eens, Janneke. Oh ja. Deze ook. Ze ruik eens. Oh. Welke wordt het? Nou? Ik hou van kaas. Ja, lekker is dat, hè? Deze. Die doen we in het mandje. Toch lekker. Teamse cadeau. Nu ga ik voor Fleur bakken. Ja, Fleur mag jij uitkiezen. Sanne moest ook nog hier kijken, of niet? Nee. Mama houdt van chocoladekoekjes. Ik had al een idee, maar... Oké, gaan we even zoeken dan. Vandaag denk ik niet af. Nee, dat denk ik ook vandaag niet. Vandaag had ik chocoladekoekjes. Ik heb het idee dat we die grote pot konden bakken. Bij de snoepjes is het dan. Oh ja. En dat we hem omhoog gingen. Nou, we hebben een aardig mandje vol. Ja. Wat dat gaat worden. Tim ging piepen, hè, bij de action. Ja, hele dag. Hele dag. Nee, een shampoo leptoon. Dat heb ik een beetje op mijn hand. Oh, had je een beetje shampoo gestolen? Nee. Oh nee, je hebt hem gekocht, hè? Ja. Ja. Hij was wel een beetje lep. Ja, onderkant was een beetje vies. Ja. We hebben de tassen mee. Mooi inpakpapier. Dus dat gaan we zo even mooi inpakken. Ja. Ja, dat was snel. We gaan wel wachten, hè, bij de weg. Ik allemaal meeuwen. Dus Tim zegt, het is vandaag... Meeuwendag. Meeuwendag. Echt heel veel. Maar ik zal de auto openmaken. Op mijn hoofd poept. Ja, dat kan maar zo. Tim die gaat nu achter zitten. Ja. Want nu mocht Sanne voorin. Nee, ruzie maar. Kom maar, Tim. Jij bent 2 keertjes voor geweest. En nou is Sanne een keertje. Oh, Sanne, ik kom wel eerst even de maxi-cosi nog erin zetten. Is het weer aangekomen? Mag ik dan weer? Nee, dan mag Sanne nog een keer, want jij bent ook 2 keer geweest. We hebben een spook in de auto. Sanne, niet doen. Kan jij kappen dan? En Tim, voeten naar beneden. Kom jou met je gordel helpen. Nou, alles zit weer in de auto. En anders zit je voor altijd achterin. Maar pas op, hè. Dat gaat gebeuren. En jij niet meer met z'n rol, want anders is het zo. Laat is het? Bijna 4 uur. Janke, hij ruikt lekker. En ik had ook nog eens pannenkoeken beloofd. Janke. Wie verzint dat nou? Janke. Ja? Het Iron Man zeep is bijna leeg. Echt? Ja. Nee. Wel eens. Maar er was er maar 1 nog, hè? En hulk is er nog. Ik heb al 1 hulk. Oh, die had je al, die Iron Man. Die had ik voor je gekocht, toch? Ja. Oh ja. Nu is hij weer leeg. Dan hebben we een andere kop. Oh, die tassen zijn omgekiept. Jongens. San. Oh.
Ja, dat zie omdat je die eruit had gehaald, denk ik. Nou, wij gaan er vandoor. Jonke. We gaan opschieten. Jonke, zeven ruikt lekker op mijn hand. Wat zeg je? De zeven ruikt lekker op mijn hand. Ja? Kan ik je zien? Ik weet niet of ik je zie. Zo. Ja. Oh. Ja. Wat een beetje een lekkende zeep. Janneke, ga je ook vloggen bij het Tasty Walk? Tuurlijk. Yes! Oh, mama vloggen. Weer thuis, Rosa hier. Ja, nee, zakje erin. Ja, dat is voor om het droog te houden. Dat mag weg. Dat is rommel. Nee, dan wordt het droog. Nee, het mag wel weg nu. Nee. Ga je ze er allemaal uithalen en erin doen? Ja. Ja? Waarom gaat het droog? Want ze moeilijk. Dat weet ik niet. Lijkt net rubber. Eens kijken. Een beetje voorzichtig. Is dat? Links. Ja. Beetje zo. Kijk, dan doet hij het. Is het voorzichtig? Ja, maar eerst was het een stukje rubber. Oh. Ah. Allemaal wordt lekker verwend. En nu nog wat, een stuk van me. Nou, echt ja. Of je maakt er een groot snoepje van. Ja, dan met de strikjes erom. Ja. Wauw. Ik maak het netjes. Het netjes opruimen. En soms niet. Wil je wat drinken? Ja, lekker. Tim ook? Dank je. Er zit één strikkel bij. Dat past hey, niet pas... bij. Nee? Nee. Nee, wel. Hij is leeg. Past er precies allemaal in. Ja. Mooi. Daar zit wel een kortje in. Nou, dat is één cadeau. En dan moet je nog... Nee, niet inpakken. Ja, maar je hebt hier nog een cadeau. Die moeten we nog inpakken. Nee, deze is... Ik ben nu dus deze voor... die gaat Fleur geven. Toch, die? Nee. Deze. Jonke, je moet deze even afdrogen. Ja, dat doe ik zo in de keuken wel. Eerst even drinken maken. Ja. Pannenkoeken bakken. Het schiet al op. Die. En dit is bijna op. Wauw. Even spitsuur. Fleur heeft een fles met Cookie Monster in de box. Die had opeens heel erg honger. Rosa moet ook zo eten. De pannenkoeken zijn nog niet klaar. Dus ik moet even haasten. Ben jij op een missie, Roos? Ja, je wilt achter Bella aan. Ja, hè? Bella, ga eens op je plaats. Pak van het kleed af. Pla, pla. Bella, pla. Nee, ze is met Roos aan het spelen of zo. Wat doe je? Nou. Wat doet die? Roos. Wat doet ze? Ja, en omdat deze tafel nog helemaal vol ligt, gaan we even hier eten. En kijk wat Tim kan. Gewoon. Hartje! Zijn eigen pannenkoek snijden. En kijk, en hartje! En jij hebt hier een hartje. En ik zat net een uur tekenen. Ja, gaan we zo meteen even kijken wat je allemaal gemaakt hebt. Rosa kijkt ook mee naar de tv. En wij gaan even hier pannenkoeken eten. Wat doe je? Ja, maar dat doen we straks, Tim. We gaan even eerst eten. Nee, eerst eten. Ik lach hem hier niet. Is goed. Mag je het straks ook aan de mensen laten zien? Aan de camera eigenlijk. Sanne wil heel graag laten zien wat ze gemaakt heeft. Ik heb dit gemaakt. Wauw. En ik heb nog wat gemaakt. Oh, wauw. Even zo de camera draaien. Wauw. Wat is het? Heel mooi, met Sanne de naam. Ja, en met het zonnetje die zijn tong uitsteekt. Ja. En ik ben nu met deze bezig. Oh, die is ook leuk. Een ijsje. Ja. Een eenhoorn-ijsje, lijkt het. Kijk, mijn... Oh, en Tim heeft ook wat gemaakt. Een heel huis getekend. Wauw. Ik ben bezig, maar ik vertel ook. Oh, hij had ook hier een vuurkorf. En had vuurwerk gemaakt. Nee, dat is niet vuurkorf. Het is ook vuurwerk. En dat is ook vuurwerk. En dat? Vuurwerk. Oké. En een vissenkom. En een vissenkom op zolder. En Janneke, vertel eens hoe lang we hebben gekleurd. Wel een uur hebben jullie getekend en gekleurd. Tim is nu met linealen bezig hier. Ja.
En wie slaapt er op dit moment nu we bijna naar huis gaan? Fleur. Ja, de hele dag niet. De hele dag lopen draken. En nu ligt ze te slapen. Moet ik haar wakker maken zo. Nee, wacht wel even tot ze wakker is. Zo lekker rustig. Dus dat. Ik ben gewoon niet aan het filmen. We zijn er klaar voor om weg te gaan. Een snoep. Ik had gewoon niet op de opnameknop gedrukt. Nou, Fleur is er klaar voor. Hadden we net ook al gedaan. Maar goed. Rosa is er klaar voor. Dag Rosa. Kijk, want Janneke was een beetje lui om op de knop te drukken. Kijk. Ja, toen deed Rosanne dat. En toen ging Fleur kletsen. Ging ze lachen. Gaan jullie niet meer lachen? Nee. Nee, ik moet mijn jas aan gaan trekken. Ja. Janneke, je moet wel voor het opschieten. Ja, ik ga even opschieten. We gaan er snel vandoor, kindjes, naar huis. Dag, kindjes. Tot morgen. Ja. Oh, thuis van de kindjes wegbrengen. En dan een tijdje thuis. Want ik moest ook nog even het grof vuil aan de weg zetten. Want ik had grof vuil gebeld. Of ze de bedden die hier nog in de tuin stonden, matrassen had ik nog hier, of ze die ook konden ophalen. De makke is ook naar zo'n afvalverwerkingsstation brengen. Maar ja, dan moet ik een aanhanger huren. Zoveel tijd heb ik allemaal niet. Dus ik had zoiets van, ja, het kost maar 10 euro of zo. En dan kan je zoveel kuub kan je aanbieden. En ik denk, ja, voor dat tientje. Dus ik heb de oude bedden van Steven staan aan de weg. 3 kastjes en het houten tuinbankje. Dat was helemaal doorgezakt. Dat heb ik ook aan de weg gezet. Dus morgen wordt het opgehaald. Yes. Dus het buitenschuurtje weer wat leger. En kan ik een beetje aan de gang met de tuin. Om die voortuin een beetje op te ruimen. Want dan wordt het wat tijd. Want het gaat natuurlijk lente worden. En het voelt al helemaal zoals voorjaar zo af en toe. Het ruikt al een beetje als lente. En ja. Ja, er hoort ook weer regen bij. Het regende flink vandaag. Maar ja, anyways, ik ga de vlog afsluiten. Vonden jullie hem leuk? Doe dan een blauw duimpje omhoog. Dank u voor het kijken naar deze vlog. Ik zie jullie morgen weer in een nieuwe vlog. Slaap lekker voor straks en kijk je dit in de ochtend. Dan wens ik jou een hele fijne dag vanavond. Doei doei!